Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 26 oktober. Deze dagen staan in het teken van de viering van 80 jaar bevrijding. Het Bevrijdingsmuseum Zeeland heeft daarvoor een reeks bijzondere evenementen georganiseerd. Zoals de officiële onthulling van het monument voor oorlogshond Rifleman Khan. Die redde in 1944 in een donkere Zeeuwse nacht op heldhaftige wijze zijn begeleider. En heeft nu een standbeeld bij het Bevrijdingsmuseum Zeeland. Een grote groep Schotten, Canadezen en Engelsen waren aanwezig bij meerdere herdenkingen. Hier bij de Sloedam bijvoorbeeld, waar hevig gevochten is tijdens de Slag om de Schelde. De Slag om de Schelde was een cruciaal onderdeel van de bevrijding van Zeeland en zelfs van het beëindigen van de Tweede Wereldoorlog. Er is hier stevig gevochten, veel slachtoffers en uiteindelijk werd Walcheren zelfs nog onder water gezet. Maar het verloop van de oorlog is daarmee wel bepaald. 80 jaar geleden werd het grootste deel van Zeeland al bevrijd. Er is fel gestreden om de toegang tot de Westerschelde-oevers. De Britten voerden over de Westerschelde landingen uit met amfibievoertuigen. Dat gebeurde bij Baarland en Hoedekenskerken. Ook in Baarland is vandaag een herdenking gehouden. Vrijheid ligt niet zomaar op straat. Je kunt het niet even oprapen. Vrijheid is ook kunnen laten zien wie je bent en waar je voor staat. Het is dankbaarheid aan hen die hun leven gaven voor onze vrijheid. Voor veel bezoekers was het een mooie dag, maar ook een die veel emoties met zich meebrengt. Zoals bij Bill Taylor, wiens oom met dezelfde naam gevochten heeft om Zeeland te bevrijden. I'm quite an emotional person and I always think about the traumas that people went through and the people who lived here. The aftermath went on for many years, so yeah, we remember the people who fought, the people who died and the people who lived here. Bij een ongeluk op de N288 bij Zoutelande zijn afgelopen nacht 2 jonge vrouwen licht gewond geraakt. In een bocht raakte de auto van de weg, schoot via de bebossing door en sloeg vervolgens over de kop. De beide inzittenden konden zelfstandig uit het voertuig komen. Deze buitenschoolse opvang lijkt misschien op het oog niet heel bijzonder. Toch is hij uniek in Nederland. Hij is namelijk vooral bedoeld voor kinderen van statushouders. De BSO is bijzonder omdat het een BSO is die gekoppeld is aan een taalschool, een taaleducatiecentrum. En ja, dat is gewoon niet verder in Nederland, voor zover wij weten. Terwijl de ouders naar de inburgeringscursus gaan, kunnen hun kinderen hier spelen en zo spelenderwijs nog wat extra leren over de Nederlandse taal. En wat vind je daar dan zo fijn aan? Omdat ik heel veel rekenen, lezen, allemaal. En wat vind je het leukste? Deze spelletje. De BSO is opgezet door het Taalexpertisecentrum Walcheren in Middelburg samen met Kinderopvang Walcheren. En daar denken ze dat deze BSO vooral ook in een behoefte voorziet. De ouders hebben nu een kortere termijn om een inburgeringscursus te volgen. Voorheen mochten ze daar langer over doen, maar omdat ze nu daar een kortere periode voor hebben, moeten zowel de vader als de moeder vaak tegelijkertijd de opleiding volgen. En zijn ze dus niet in staat om de kinderen na schooltijd op te halen. En was de vraag ontstaan of dat ze na schooltijd opgevangen konden worden door ons. De BSO is nieuw, maar ze vinden het nu al een succes. Het bevalt heel goed. We hebben echt nu een heel leuk groepje met kinderen die heel enthousiast spelen. We hebben een PM'er die het heel erg, een pedagogisch medewerker die het heel erg leuk vindt. Dus ja, alles loopt eigenlijk gesmeerd. En ja, we zijn alleen maar heel blij eigenlijk. Vannacht om 3 uur wordt de klok weer teruggezet naar de wintertijd. En dat betekent dus vooral extra uitrusten, zou je denken. Maar toch brengt het een aantal Zeeuwen ook onrust. Ik vind het best een beetje moeilijk, zeg maar, in het begin. Zeker ook voor mijn hondje. Want de diertjes hebben daar last van, met het tijdverschil. Maar nou ja, ik vind morgenochtend wel lekker, een uurtje langer slapen. Ik zet het altijd in mijn agenda bij de
In het voorjaar gaat hij vooruit nu terug. En ik heb 7 horloges, dus die moet ik handmatig terugzetten. Ja, en deze mevrouw weet nog hoe je zo'n analoog horloge moet aflezen. Voor jongeren is klokkijken steeds vaker een dingetje. Ik hou er eigenlijk niet van als het met die streepjes is. Ja, veel gaat digitaal, dus dan is de klok eigenlijk een beetje overbodig. Dus dan doen mensen het niet meer zoveel en dan leer je het ook eigenlijk een klein beetje af. Weet jij nu hoe laat het is als je er naar kijkt? 2:10. Ja, supergoed. Ja. Analoog of digitaal, vergeet de klok niet terug te zetten. Vandaag deed de dag meer denken aan de lente dan aan de herfst, met hoge temperaturen voor de tijd van het jaar. Toen de lokale mist vanochtend was opgeruimd, volgde een dag met vrij veel zonneschijn en bleef het overal droog met plaatselijk zelfs temperaturen tot 20 graden. En dat is echt wel warm voor eind oktober. Later in de middag volgde meer bewolking en dat hoort bij een storing waar we vanavond en vannacht mee te maken gaan krijgen. En die gaat zorgen voor af en toe wat lichte regen. De temperatuur die gaat dalen naar een graad of 13 en de wind die gaat in de nacht om naar het westen tot noordwesten. Morgen ook een vriendelijke dag met af en toe zon en dan blijft het droog. Door de zwakke tot matige noordwestenwind wordt het wel wat frisser. Met morgenmiddag temperaturen rond een graad of 16. En na het weekend hebben we te maken met vrij veel bewolking. Er kan soms een klein beetje regen vallen. Maar het zal toch wel veelal droog weer zijn. Met vooral later volgende week ook weer wat zon. En liggen de middagtemperaturen overdags rond de 15 graden. En dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.